heel tof om les te geven in Brussel. Je kan enorm veel projecten doen. Je zit in het midden van de stad en je zit direct stad in. Het zijn niet de gemakkelijkste leerlingen dat je hebt, maar ze zijn wel heel oprecht. En een keer dat je hun hart gewonnen hebt, dan is echt wel alles voor je. Je leert hier echt als enige stad van België eigenlijk. Hoe het leven dat misschien binnen 10 jaar in een andere stad er gaat uitzien. Je kunt enorm veel zien in Brussel, dus ja, ik vind dat eigenlijk een voordeel, omdat ik in de stad zit en niet in land. Ze zijn hier heel flexibel in Brussel. Er zijn altijd wel hier en daar leerkrachten te weinig, dus hier wordt heel veel rekening gehouden met wat de leerkrachten willen. Ik vind het tof dat je dat podium kunt zien vanuit de klas. In de eerste plaats veel geduld. Dat is heel belangrijk. Ik denk dat er misschien iets meer openheid en verdraagzaamheid moet worden verwacht van een leerkracht, omdat je het ook met een ander publiek te maken krijgt. Brussel als grootstad krijg je ook te maken met de problemen van die grootstad en je moet daar als leerkracht ook een beetje mee kunnen omgaan. De leerlingen spreken meestal een ander taal thuis. En zij moeten uiteindelijk hetzelfde leerplan volgen als in alle Vlaamse scholen. En dat is niet altijd evident, omdat ze al vertrekken met een grote taalachterstand. Er zijn dingen die voor een Vlaams kind evident zijn, maar waar onze leerlingen nog nooit van gehoord hebben. Ik denk dat vooral de praktische moeilijkheden die iedereen meemaakt als ze beginnen, een grote rol spelen op hoe dat je in de klas staat. Alles waar je op moet letten, moet voor zorgen, rekening mee moet houden. Buiten het lesgeven heeft een invloed op het lesgeven. Die Nederlandse taal, die zullen heel gemachtig zijn. En die echt vaak van basisniveau moet bijna terug aangesloten en aan gewerkt worden om ook maar te een gewone conversatie te kunnen komen. Maar ik denk dat het ook enorm veel voldoening heeft als je zo'n mannen, dat je aanvankelijk denkt van wat is daarmee aan te vangen. En als je die dan in het zesde middelbare zie weggaan, en dat je, dan denk ik wel dat je, ja, dat je wel blij moet. Ja. Dat je wel daar gesloten moet zijn. Achteraf bekeken had ik liever minder theorie gezien en meer praktijk. Theorie kun je op school leren, maar de praktijk dat moet je in de klas doen. Eigenlijk denk ik, dat het misschien beter is dan als je zo gewoon een paar dagen meedraait in een school, zonder dat al direct les te moeten geven, maar dat je echt wat voelt hoe dat alles daar in zijn werk gaat. Die schok was niet zo groot. Natuurlijk worden wel met een aantal zaken geconfronteerd, zoals andere religies, extremere meningen of extremere visies die je misschien in je thuissituatie nog niet hebt meegemaakt of niet meemaakt. Dus soms was dat wel een keer van verschieten of van ogen open trekken en wow, wat is dat hier? Hier op school hebben we ook twee vertrouwenspersonen. Ik denk dat vooral bij beginnende leerkrachten heel belangrijk is dat ze weten dat je mag gerust op je gezicht gaan. Je mag eens een rood slechte les hebben. Ik kreeg eigenlijk een coach die 2 jaar je coach is. Dat is iemand die je vak niet geeft. Dus dat is iemand waar je bij terecht kan voor alle praktische zaken. En die ook je lessen af en toe een keer komt bezoeken en waarvan dat jij ook een keer af en toe naar die zijn les gaat. Dan hebben we ook nog per vak een meter of een peter. Als je nieuw bent, dan is iemand vakgebonden en ook bij die kan je naar de lessen gaan. Probeer gewoon toffe lessen te maken. Als dat mislukt, is dat totaal geen probleem. Dan zal het volgende keer wel beter gaan. Durf, ga ervoor, laat de moed zeker niet zakken. Want het is echt waard als je volhoudt en als je een draai in vindt. Gewoon de stap zetten en het gewoon durven doen. Het is een uitdaging van 's morgens tot 's avonds, elke week lang, het hele jaar door.